De 19e editie van de Bonifatiusloop kan dit hier net teruggaan vanwege het coronavirus. De organisatie is bang omdat de meesten zat tegen bielko binnen elkaar daarmee ook besmetten kunnen. Ja, die loop is nou zo west dan 19e keer en wordt helaas nou uitgesteld tot volgend jaar. En waarom wordt het uitgesteld? Nou, in het verband met het coronavirus, de landelijke richtlijnen jouwen aan dat het net verstandig is om evenementen boven de 100 deelnemers terug in te laten. We hebben iets van 1000 deelnemers. In elk geval dus datum krijgt boete die 30 maart. Lijkt het dus toch verstandig om het uit te laten. Ja, en wat vindt het RIVM nou zo gevaarlijk om? Waarom zou het zo gevaarlijk zijn voor de Bonifatiusloop om het net terug te laten gaan? Nou, mensen kunnen elkaar dan aanstekken. Ze zijn er ook aan het sporten en dan wordt er wel de vocht uitscheiden. En op die wijze kan het virus dan overdragen worden. En sinds wanneer weet je hem dat het net terug mag gaan? Nou, we hadden er juist die vergaderen en toen hadden we informatie gekregen van de Atletiekunie en ook van het ministerie. En nou, op basis daarvan hebben we toen het besluit genomen dat het net verstandig was om terug in te laten. Wat gaat er nou gebeuren? Wordt het uitgesteld naar volgend jaar of ga je een nieuwe datum? Wat gaat er precies gebeuren? Ja, we hadden nog even nagedacht om het dan in de richting van het jaar aan te laten, maar dan die agenda's van lopen is later vol. Iemand weer opnieuw opstarten en dan kom je al heel gauw tegen bij de loop van volgend jaar. Dus toen hebben we gezegd, dan kunnen we beter maar uitstellen tot volgend jaar. Het zwemcentrum in Kolm bloot in tegenstelling tot de Bonifatiusloop wel gewoon teruggaan. Wat is voor hem de keuze geweest om wel open te gaan? Omdat de basisschool niet open zijn, wie van dan kunnen we hier open blijven. En we nemen wel gewoon de voorzorgsmaatregelen. De goeie van dat we de doorknappen ontsmetten. We hebben een mail verstuurd dat Ben kogelen of ze ben verkouden, ik moet zeggen of ze ben snotterig of een beetje heerlijk, dat ze dan wel thuis blijven. Er ben ik mensen die gewoon al thuis blijven omdat ze zeggen van we zijn bang voor het besmettingsgevaar. Dus ja. Maar we hebben wel de mogelijkheid voor iedereen die zwemmen willen en die dat ik ken. Via een nieuwsbrief melden zij als volgt. Vooralsnog gaan onze zwemlessen gewoon door, maar vragen we u op te letten op het volgende. Neem zo weinig mogelijk mensen mee naar het zwembad. Meld uw kind ziek als hij of zij koorts of andere klachten heeft. Meld uw kind ziek als uw kind in contact is geweest met iemand die in het land is geweest met een verhoogde risicokans op het coronavirus. En ook als uw kind in de afgelopen 2 weken met iemand in contact is geweest die besmet is met het coronavirus.